vanaf de landing op Schiphol werd ik gedwongen om iemand anders te zijn dan dat ik was. Hij weet het. Hij weet dat je een alcoholist bent. Een leugenaar. Dit gaat je baan kosten. Waarom is E.T. beter dan een Marokkaan? Hij kwam alleen. Hij leerde onze taal. Mijn moeder zong vaak oude Marokkaanse liedjes. De woorden raakten me zonder dat ik alles kon verstaan en ik besefte hoeveel ik van haar hield. Ik moest een rol spelen. Dus ik speelde de perfect geassimileerde Marokkaan. Goedemorgen, ik ben van het Algemeen Dagblad. Spreek ik met Abi Kalkoum? Shalgoum? Precies, meneer Kalkoum. Hoe is het om Marokkaanse prins te zijn in de stad van Geert Wilders? Blijf van me af!